De familie Jekel bestond uit vader Jan Willem, moeder Betty, de zonen Harry en Wimpy en dochter Siska. En veel later kwam ook nog Jeffrey erbij. Het gezin kwam in 1950 vanuit Indonesië naar Nederland. Pa en Ma Jekel waren in Surabaya al met muziek bezig. Pa zong toen in het Kronjong Orkest de Rhythm Tuners en Ma Jekel zong in de band van Sjors de Vreters, ook wel Tjok de Vreters genoemd, en met Rudy van Dalm, ook al een echte icoon in de Indo-scene. Daarom was het niet verwonderlijk dat de familie in Nederland een familieorkestje formeerde en de Indische mensen entertainden met Lagu Lagu liedjes en de in Indonesië al onbekende evergreens. In 1958 werd de familie benaderd door Johnny van Elburg en dit resulteerde in een tv-optreden in het kinderprogramma Bis Bis Bis. Voor de aankondiging had het familieorkestje een naam nodig. En zo werd het familieorkest omgedoopt in Jekel en de Rekels. Jekel en de Rekels bestond uit pa Jekel op de akoestische gitaar, moeder zang, Harry 11 jaar zang en piccolo fluit, Wimpy 7 jaar speelde op de theekistbas en Siska was 5 jaar met de sambaballen. We gaan terug in de tijd 1958, Jekel en de Rekels. Laju sampai ke Surabaya, meski lupa kain dan baju, jangan lupa kepada saya. Satu, dua, tiga dan empat, lima alem di kayu manis, sinyo cari keliling tempat, nona Indo hitam dan manis. Dari utara datang angin sibu-sibu, jurumudi jangan tukar haluan. Meski lupa kain dan baju, jangan lupa kepada saya. Kent deze hagedis. Het is de tokke. In vele landen wordt de tokke bezongen. En weet je waarom? Omdat hij geluk brengt in Ambonland. En vooral als de tokke 7 maal heeft geroepen. Als de tokke 7 maal heeft geroepen, brengt dat geluk in Ambonland. Een tokke is een hagedis. Dan in groot formaat. En iedereen op Ambon is blij dat hij bestaat. Want als de tokke tokke roept en doet het 7 maal, brengt dat geluk aan wie het hoort, zo zegt een oud verhaal. Wanneer wij dan ook spelen en soms een tokke zien, dan zijn wij allen blij van zin en zingen dan voor 10. Als de tokke 7 maal heeft geroepen,
Als de tokke zevenmaal heeft geroepen, spelen wij in het reulenzand. Dan zingen alle kinderen tokke tokke met ons mee. Dan zijn wij blij en spelen met het water van de zee. Als de tokke zevenmaal heeft geroepen, breng dat geluk in allemaal land. Zijn intrede deed, kwam er een einde aan het familieorkest Jekel en de Rekers. Pa, Ma en Wimpie zijn inmiddels overleden. Harry trouwde met een Spaanse schone en samen kregen ze 4 kinderen en 3 kleinkinderen. Harry is altijd actief in de muziek gebleven. Zo speelde hij 10 jaar als saxofonist bij de Nightbreakers en af en toe bij het duo Kusuma. Harry treedt graag op Pasemalms, Kumpulans, maar ook bezorgt hij de ouderen in verzorgingshuizen graag een fijne middag. Zoals hier bij de dagopvang van Indische en Molukse ouderen in Zevenaar. Habis percuma dorang bilang terlalu dorang cinta dompet so kosong baru ia rumah baru musiknya terlatih. Sta ik voor de naam. Grauw is de lucht. En als ik ze voor me jouw lippen, jouw haar. Surabaya. Ja, zit die maar. Surabaya. Jouw zee en jouw hemel zo blauw. Surabaya, Surabaya, mijn gedachten zijn altijd bij jou. Ik zal jou nooit vergeten. Ik droom van jou elke nacht. En dan hoor ik weer, net als wel in, gamen lang klanken in de zaal. Ja, zie maar! Met jouw zee en jouw hemel zo blauw. Surabaya, Surabaya. Mijn gedachten zijn altijd bij jou. Mijn gedachten zijn altijd bij jou. Thank you.
ta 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 Suka bikin pusing Baringan patah-patah Kenapa goyang pijak-pijak Kenapa poli Poco-poco Cuma gana yang kita cinta Cuma gana yang kita cinta Cuma jagana Suka bikin pusing Karena bilang kita gak sayang Rasa hati ini layak Jauh Ciria Ciria Biar kita gana banyak Biar gak bikin layang-layang Cuma gana yang kita sayang Dank u, dank u.